Voor de 3 jaar. Wisken, welkom. Dan wil je op deze mooie maitidsmiddag hier naar het puntje van Weststellingwerf. Daar kom binnen. Vooral door Herman, want dat is de regenwerf bij je binnen. En ik zal net al voor het punt wezen, want ja, toen wist door de provincie in het zintje zetten. Ja. En ik denk dat het haast een van de eerste formele acties is van ons nieuwe commissaris, de heer Brok. En ik zou je ook graag de gelegenheid Jan willen om de vinder van het eerste leerpaai van Friesland, 2000 Santje, om die met alle honneurs te eren en in het zintje te zetten. Maar het is van de morgen is het alle jaar lotteren. Dat is alle jaar een kalk en cement. Alles is officieel. Hè? Het is een vers A, hè? Ja toch? Ja, absoluut. Ja, alles oké. Dus dat mooi net. Dus dat dag werkt net. Dus het is alle jaar een kalk en cement. En dan wil ik graag de oorkonde hebben. Ja. Zo. Ik ging al de week €15 in de boezem. Ik denk dat spanningswezen, niet dat spanningswezen wel, hè? En daar is hij. Ja, dat is mooi. Die had ik nog net zien. Nee. Hartstikke mooi. Ja, dit is mooi, hè? Ja, dit is super. Hartstikke mooi. Super. Nou, lekker van de eerste. Ja, hartstikke mooi. Ja, hartstikke mooi. Ik heb echt lachen te maken.